Ja, ik moet remmen. Oh, sorry. Behalve het vernatten van het Dubroek hebben jullie meer gedaan, hè? Ook hier in deze weides. Klopt, ja. Ja, we hebben cultuurhistorisch herstel gedaan, noemen wij dat. Cultuurhistorisch Ja. herstel. Ja, dat ga ik proberen uit te leggen. We hadden vroeger in Nederland hadden we nog geen prikkeldraad. Dus boeren moesten hun vee binnen de weides en de graslanden houden. En daardoor planten ze houtwallen en houtsingels aan. Met struiken en van Met alles. struiken, met prikkelstruiken waar het vee dan niet doorheen kon. En toen op een gegeven moment is het prikkeldraad is uitgevonden. Dus heel veel van die landschapselementen, noemen we dat, zijn verdwenen in Nederland. En wij proberen toch altijd op het moment dat we met zo'n gebied aan de slag gaan, proberen we historische kaarten te raadplegen. Ja. En dan gaan we kijken van waar lagen nou vroeger die landschapselementen en hoe kunnen we die het beste terugbrengen nu. Ja. Ik heb hier een kaart van 1980 en hier zie je eigenlijk een hele kale vlakte. Dus dat eigenlijk al die landschapselementen hier in het Dubroek verdwenen zijn. En wij hebben in de laatste 20 jaar hebben proberen zoveel mogelijk van die landschapselementen weer terug te brengen. Vroeger was dit een lijn in het landschap, hebben we gezien op oude kaarten. Ja. En daar planten we nu weer struweelsoorten terug. Oké, en gebruik van plastic. Ja, klopt. Dat roept wel wat discussie op inderdaad, ja. Maar die hebben we toegepast om de planten te beschermen tegen vraat van zoogdieren. En het heeft nog een voordeel, die kokers die houden het vocht heel goed vast. Dus dat betekent eigenlijk dat het plantsoen hier heel goed aanslaat. Ja. En waar je zonder die kokers heb je vaak 40 tot 50% uitval. Dus dan moet je daarna, na een jaar of 2, moet je weer opnieuw gaan aanplanten. Ja. En met die kokers blijft dat beperkt tot 10%. Ja. Ik zie daarachter ook kokers staan, maar die zijn anders gekleurd. Hè? Is dat ook plastic of is dat misschien een ander spul? Dat zijn inderdaad de ecologisch afbreekbare kokers. Ja. Dus die zijn weer iets minder lang, houden die zich goed. Maar het voordeel daarvan is dus dat de natuur ze zelf afbreekt. En hier die plastic kokers moeten wij dan over een jaar of 5, 6 als het plantsoen voldoende groot is, moeten wij die zelf gaan weghalen weer. Ja, en dan kan ook de prikkeldraad weg of blijft die nog zo lang staan? Op termijn kan die prikkeldraad ook weg. Ja. Als die houtwal echt voldoende volume heeft, dan gaan we zo meteen even naar een andere kant toe kijken hoe dat dan uitziet. En dan kan die prikkeldraad op een gegeven moment ook weg. Ja. Nou ja, het duurt even, maar dan heb je ook wat, hè? Dan heb je ook wat, ja. Het ziet er veel mooier uit nu toch weer. Alleen ik mis nu wel een beetje het vee, hè? Het vee staat er nu niet in, maar dat komt er straks wel weer in inderdaad. En die houtwallen, dat geeft gewoon heel veel beschutting voor broedvogels en allerlei insecten die daar dankbaar voor gebruik van maken. Ja, het is goed voor de biodiversiteit. Juist, ja, precies.